Ik doe het gedicht online van Jurrie van der Meer. Online. Nou doch dus men, dus online. En dat beleiden wij. Ze zit er zelfs zo dik in, dat ik die zeer krijg. Al wekenlang draait alles dus om calorie en joule. Ik weet maar amper wat het is. Maar mem, die telt ze vol. Mem ziet het ineens alternatief. Ik vertrouw het van die stoer. Hoe gaat salaris maar te zien? Dan is het mij een loer. Ze zei, het is goed voor elke ien, dus profiteer je mooi. Maar jongen, al dat rauwe gewot, verprutst mijn hele dag. Zelfs in mijn tromp van squallen zit mijn bollen maar radies. Maar ik hoor die gekke dingen net. Radies, dat vind ik vies. Ik vlin ook geregeld om patat. Ik bollen op kroket. Radies erop, kroket erop en ik zit het lekker net. Maar het is vanzelfs wat wijs verkeerd. Mijn maag wordt verknoeid. En ik bezoend verliend wieke snuggen. Al haast 2 kilo groeit.